Het lijkt wel enorm aan elkaar vast te hangen dat die lactose zakt, dat die koe echt gewoon ziek wordt. Daar hebben we de koe mee kunnen redden. Welkom in het Friese dorpje Scherpenzeel bij melkveebedrijf Brandsma. Ik zit zelf in de maatschap met een oom en twee neven. Met beide neven werken nog deels buitenshuis. Ik zelf heb ook nog naast de boerderij een baan als voeradviseur. Wij bewerken hier zo'n beetje een 100 hectare. We doen al het landwerk zelf, eigen beheer. Momenteel melken wij een beetje rond de 35, 36 kilogram melk met 4,50 vet en rond de 3,65, 3,70 eiwit. En wat voor ons ook nog een streven is het ureum laag te houden. Jaar rond zitten wij met een ureum te melken van rond de 16, 17. We kregen hier de kans om te gaan werken met de Delaval Milk Solid Analyzer. Dat sprak mij als voeradviseur natuurlijk wel enorm aan. Want je kunt dan wel heel erg mooi monitoren wat die gehaltes doen bij die koeien, ook over het koppelniveau heen. Er zit een kastje nou tussen de melkleiding die alles analyseert. En voor de rest hebben we gewoon even kort achter de Delaval Plus gezeten. Maar eigenlijk het hele menu, het spreekt wel voor zich. Je hebt de koenummers, je hebt de vet, eiwit. Je kunt je eigen referentiewaarden eraan koppelen. Van wanneer krijg ik een attentie en wanneer niet. Hoeveel vet-eiwit verhouding accepteer ik. We werken nu dus al ruim 3 maanden met dit systeem. Je krijgt echt de wereld aan extra gegevens. Als voeradviseur rete interessant. Als boer zijnde moet je daar denk ik gewoon een selectie uithalen van wat vind ik interessant om in mijn dagelijkse werk even te bekijken. In onze dagelijkse routine nemen we dan ook zeker mee. 'S Morgens zit je toch altijd even gauw achter de computer om te kijken welke koeien moet je ophalen, welke dieren vallen op. Dan kijk je even naar het attentiebord, zijn er nog koeien die opvallen met de gehaltes. En dan kun je even zo'n individuele koe gewoon aanklikken, hoe ontwikkelen ze die gehaltes. En wat dan ook wel opvalt in het systeem is, als er wat met die koe is, kijken wij ook meteen even naar die lactoseverloop over de afgelopen dagen. Want als die enorm begint te zakken, dan is dat wel een belangrijke indicator dat er wat met die koe aan de hand is. Maar het lijkt wel enorm aan elkaar vast te hangen dat die lactose zakt, dat die koe echt gewoon ziek wordt. Op een gegeven moment dat het lactose in één keer enorm begint te zakken, hebben wij die individuele koe opgezocht. Op een glijbaarheid zagen we nog niks. Maar hij was wel al verkeerd in het kwartier, waterige melk. En dat was voor ons wel een belangrijk aha-momentje. Door die analyzer hadden we die koe eerder gevonden. Met name die coli-gevallen. Ja, die kun je al vinden voordat ze er zijn, zeg maar. Daar hebben we koe mee kunnen redden. Je kunt gewoon heel erg mooi kijken van hoe doen mijn verse koeien het, hoe komen ze uit die droogstand. Is dat eiwit aan de lage kant de eerste dagen, dan zit de droogstand, kun je bij de close-up gaan kijken, dan zit hoogstwaarschijnlijk de voeropname gewoon niet goed. Dat vind ik echt een belangrijke indicator. En op het moment dat het vetgehalte bij die verse koeien aan de hoge kant is, dan weet ik van ik moet toch een beetje gaan bijsturen op energie. Want ik laat ergens wat liggen of ik brand mijn koeien op. En dat is denk ik wel een heel mooi iets aan dit systeem. Je kunt veel korter op jouw koeien gaan zitten. En ook als je hem straks over de lactaties heen zal gaan kijken, dan kun je ook gewoon heel mooi gaan zien hoe is mijn vet-eiwitverloop door de lactaties heen. Een groot voordeel van dit systeem is, je kunt die koe nou eerder zien. Op het moment dat je de melkcontrole hebt en die koe die valt net buiten die bandbreedte van de melkcontrole en dan valt hij niet op. Dat was een verse koe of hij zit al 40, 50 dagen aan de melk. Dat eerste stukje mis je dan en dat pak je nou wel mee. En dan kun je veel sneller reageren. Ik denk wel dat de Delaval Milk Solid Analyzer is een mooie aanvulling op de rest van het systeem wat wij al hadden met de Delpro. Alles wordt nu mooi weer verwerkt in de Delaval Plus. Je krijgt wel overzichtelijk vrij kort en bondig van welke dieren is wat mee. Als ik het mocht aanbevelen bij veehouders op het moment dat zij een Delaval robot hebben, of ze zouden er een aanschaffen, dan zou ik wel serieus overwegen om dit meteen mee te nemen. En als jij dus ook kort op kan zitten met jouw gehaltes, ja, dan is straks de melkcontrole overbodig.